Kylie. Verf mooi liefie, pas op by water. Dis hy. Baie mooi. Kan je zitten door? Zit het hier? Door? Ja. Eers watertjies, wys waar? Eers watertjies. Dis hy. En dan die verf. Ik krijg nog een dan. Sien dat hierdie verf van Sissie gaan beter werk. Ek Wil dink. je niet nog een vraag doen? Ek probeer net. Wil je water? Die daarmee. We doen wat de kleur. Nou sê jy vir my. Als kijk wat de kleur. Wat? Dan kan ik zwemmen. Ek weet nie. Wat het juffrou geleer? Ook een halve zomerlag. Dan is je recht het recht. Sê weer? Ook een halve zomerlag. Dan is je recht het recht. Baie mooi. Mama, hier is de schooltijd. Mama, dan wil ik dit zo ver. Dan kan je dan je recht niet. Anders, en dan is het lekker alle kleuren maken. Okay. Kan je hem op het touw? Oké, zie je dat nou van? Mama, ik weet wat ik eerst het zwart. Baie mooi. Nou, wat ik hier net zei. Ik like zwart, bruin, rooi, blauw,